Een van de grootste fouten die wij zien bij startende fitnessondernemers is dat ze verliefd worden op een pand voordat ze beginnen met rekenen en nadenken over businessmodellen. Je zorgt er in veel gevallen voor dat je tienduizenden tot misschien wel honderdduizenden euro's verliest in het maken van verkeerde keuzes. Het pand is niet alleen je grootste investering, maar het bepaalt letterlijk je verdienmodel. Het bepaalt welk abonnement je kunt vragen, hoeveel leden je kwijt kan in je sportschool, wat de doorlooptijden zijn, hoe de sfeer en beleving in je sportschool is en dus eigenlijk het complete verdienmodel hangt af van het pand wat jij hebt gekozen. Wat heel veel ondernemers vergeten is dat niet het mooiste pand het wint, maar het beste pand met de beste businessmodellen winnen. De volgende vraag die dan vaak opkomt is, koop je een pand of begin je met huren van een pand? Huren geeft een stuk meer flexibiliteit. Dit zorgt ervoor dat je geen groot startkapitaal nodig hebt en je flexibel bent in de start, waarna je na een aantal jaar alsnog de keuze kan maken om zelf een pand aan te schaffen of direct af te spreken met de huurder om een pand over te nemen na verloop van tijd. Voor het overgrote deel van de starters is huren eigenlijk de enige goede oplossing. Dit zorgt er namelijk voor dat je kapitaal houdt om bijvoorbeeld te investeren in inrichting en in marketingbesteek om leden te werven. Kopen zou interessant kunnen zijn, maar dan heb je een groot startkapitaal nodig en dan moet je ook vanaf dag 1 weten dat je concept wat je gaat doen ook werkt op de desbetreffende locatie en daar op lange termijn zou willen blijven. Het komt er dus eigenlijk op neer dat je precies moet weten hoe je cashflow eruit ziet voor de aankomende jaren. Waar ondernemers voornamelijk bezig zijn met oppervlakte, heb je ook te maken met heel veel andere belangrijke punten zoals stroomcapaciteit, vloercapaciteit, hoogte van plafonds en andere zaken die echt cruciaal zijn bij het bouwen van je sportschool. Het pand wat jij op Funda hebt gevonden waarvan jij denkt van dit moet het wezen, kan in praktijk echt compleet ongeschikt zijn voor het bouwen van je sportschool. Panden met slechte ventilatie, slechte vloeren, lage plafonds, slechte sanitaire voorzieningen en misschien zelfs wel geluidsoverlast of geen bestemmingen, kan ervoor zorgen dat de verbouwing niet een paar tienduizenden euro's, maar misschien wel honderdduizenden euro's duurder uitpakt dan dat je had verwacht. Als je het hebt over een investering in je pand, moet je qua huur ongeveer denken aan een bedrag tussen de 4.000 en 10.000 euro. Uiteindelijk is het natuurlijk sterk afhankelijk van de locatie waar je wil starten en of het een A, B of C locatie is. Maar in veel gevallen zou je ongeveer aan dat soort bedragen moeten denken. Ben jij van plan om te gaan kopen, dan zal je toch al gauw moeten denken aan een $500.000 tot $1 miljoen of zelfs meerdere miljoenen in A-gebieden zoals grote steden. Daar komt de verbouwing uiteraard nog bij. Dus los van je huur of eventueel de aankoop van je pand heb je ook rekening te houden met de verbouwingskosten om je sportschool te kunnen starten. Als jij je sportschool dus start, moet je dus niet alleen rekening houden met is het pand geschikt of heb ik voldoende geld om een pand aan te kopen of te huren. Je moet rekening houden met de totale investering en gaan kijken wat je dan nodig hebt om break-even te komen. In een gemiddelde sportschool zal dit ongeveer liggen op een 800 leden. Dit is ook de hele reden waarom wij liever kiezen voor een pand met de juiste bestemmingen en de juiste technische gegevens om de sportschool te creëren, als een absolute A-locatie die je niet aan voldoet, omdat dit het onnodig lastig maakt. Een pand is pas perfect op het moment dat je ook daadwerkelijk een sport kan realiseren binnen de juiste kaders en een fatsoenlijk verdienmodel. Niet ieder pand is dus geschikt en kijk aan de voorkant goed of een pand voldoet aan de juiste vereisten. Dit is dus ook de reden dat architectuur het nooit zou mogen winnen van jouw businessmodel en de strategie binnen je bedrijf. Daarom kijken we altijd eerst mee met het pand, voordat er ook maar een tegel wordt gelegd of er begonnen moet worden aan een verbouwing. Misschien niet het romantische verhaal, maar wel realistisch. Dus je moet altijd eerst kijken naar een pand en of die geschikt is en dan pas gaan kijken of jouw businessmodel erin past en of je daadwerkelijk een succesvolle business erin kan gaan runnen. Het pand is stap 1, het fundament van je bedrijf. Dat is wat we nu hebben gehad en in de volgende video's gaan we in op alle andere punten die ook belangrijk zijn bij het starten van jouw sportschool. Die ga je vinden in de volgende video's.